Dit is het tweede deel in mijn serie over de Brouwersdam. Gisteren liet ik je de Brildijkers zien, maar terwijl ik daar zat, kwam er ook een middelste zaagbek aanzwemmen. Vlak langs de kant, vlak langs me heen. Nou ja, je ziet hoe kleurrijk die middelste zaagbek is. Het is een mannetje, kijk naar zijn kop, mooi groen. Maar kijk nou ook naar die snavel, die vuurrode snavel, die afsteekt tegen dat groen. Ja, en zijn lijf is echt een mix van wit, zwart, grijs en zo nog een paar kleuren. Het is echt een beauty om te zien. Hetzelfde geldt voor het vrouwtje, hoewel die natuurlijk overwegend bruin is. Maar ook het verenkleed van het vrouwtje is echt prachtig geschakeerd. De middelste zaagbekken zitten nu in grote groepen langs de Brouwersdam. Zowel aan de Noordzeekant als aan de kant van het Grevelingenmeer. En zitten ze in groepen, ja, dan zijn ze ook druk met balsen. De mannetjes trekken hun koppen in en proberen indruk te maken op elkaar. En natuurlijk ook op de vrouwtjes.